sind sie geblieben? Sag mir, wo die Blumen sind. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Blumen sind. Mädchen, pflückten sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Mädchen sind. Wo sind sie geblieben? Sag mir, schoon, hè? Dat doet me denken aan de tijd dat ik ook nog zo schoon was. Zonder één rimpeltje en maagdelijk wit. Een echt bloemeke. Letterlijk, hè? Met een fiere stengel en fijne groene blaadjes. Ik was trouwens niet alleen. Zo ver als je kon kijken, was heel het veld bezaaid met broers en zussen van mij. Het was precies of er een laag sneeuw op het veld lag, midden in de zomer. En we stonden daar, zachtekens te wiegen in de wind. Zo rustig. Dat kunt je niet voorstellen. Maar ik voelde het al, diep in mijn wortels. Er naderde iets en het voorspelde niks goed. Voordat ik besefte wat er gebeurde, was meer dan de helft van ons al platgetrapt. Wat een paniek. Overal hoorden gestengeltjes knappen en de bloemetjes die hun blaadjes verloren schreeuwden het uit van de pijn. Maar het ergste moest nog komen. Opeens kwam er van alle kanten een oorverdovend lawaai. Dat vloot, dat gierde, dat bonkte in onze oren. En van het een moment op het ander spot alles rondom ons uiteen. Bloemen, beesten, mensen. Het werd allemaal in duizenden stukjes doorheen gesmeten. Het bloed regende naar beneden. En de paar bloemetjes die nog recht stonden, werden helemaal rood. En je weet wel, bloedvlekken, dat krijg je nooit meer weg. Geschreid dat ik toen heb. Van schrik dat ik ook zo rood ging worden. Zag me wo die Männer sind. Was is geschehen? Sag mir, wo die Männer sind. Zogen fort, der Krieg beginnt. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? En toen stonden er opeens twee mannen vlak bij mij. De Manfred en de Tom. Ik weet het nog goed. Eigenlijk waren het nog jonge gasten, nog groen achter hun oren. Zo groen als mijn stengel. Maar kwaad dat die op mekaar waren. Kwaad! Ik kon er mij geen gedacht van geven wat die twee mekaar misdaan hadden om zo kwaad te zijn op mekaar. Ik had nog willen roepen, allee jongens, geef mekaar een hand en zand erover. Maar ja, wie luistert er ook naar een simpel bloemeke? Ze zouden mij toch niet gehoord hebben, want ze stonden daar maar te tieren. Doe schwein, doe mijn hond! Schreeuwde de Manfred. En de Tom antwoordde, go to hell, you bastard! Dat had hij beter niet gezegd. Want volgen dat ik mij herinner, was dat we met een luide klap de lucht invlogen. Ik realiseerde het mij niet direct. Want hoe raar het ook was, ik voelde eigenlijk niks. Maar al mijn blaadjes vlogen elk een andere kant uit, samen met de stukjes van de Tom en de stukjes van de Manfred. En bloed. Bloed. Alles werd rood voor mijn ogen. Where have all the soldiers gone? Long time passing. Where have all the soldiers gone? Long time ago. Where have all the soldiers gone? Gone to graveyards, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Daarna zijn we beginnen zweven. Zalig was dat.
De wind streelde mijn afgescheurde blaadjes en ik wiegde zachtjes heen en weer, alsof ik een baby in een wiegje was. Hoe dat juist zit met de straalstroom en de thermiek en zo, dat weet ik niet. Maar ik weet wel nog dat mijn blaadjes stilletjes aan van elkaar wegdreven. Degenen die het hoogst omhoog gevlogen waren, dreven naar het oosten. En de anderen naar het westen. Een paar blaadjes werden onderweg moe en bleven liever drijven op het water. Maar mijn twee schoonste kelkblaadjes, die bleven en bleven maar vliegen. Uiteindelijk is er eentje in Engeland terechtgekomen. Daar heeft een kleine jongen, Ralfke, dat gevonden. En intussen was mijn andere blaadje helemaal tot in Duitsland gevlogen. En dat is bij een klein meisje terechtgekomen. Kerstin heette ze. Die kinderen, die moeten alle twee gevoeld hebben dat ik een speciaal bloemetje was. Want die hebben mij jarenlang bijgehouden. Kinderen die voelen zo'n dingen, hè. En ze hebben mij heel de tijd goed verzorgd. Ik kwam niet tekort. Maar toch was ik niet helemaal gelukkig. Kent je dat? Dat gevoel dat je iets mist. Dat er je zo precies iets ontbreekt. Dat had ik dus de hele tijd. Allee, het is te zeggen, dat hadden mijn twee blaadjes de hele tijd. Ja, en toen begon die miserie weer opnieuw. Ik wel hier, zo wie hier, en zo wie ik, in dit ambt eintraat. Zo wil ik dan gehen. Ich tat es nicht um Gehalt und nicht um Lohn. Ich tat es um deiner selbst wegen. De Ralf die was intussen groot geworden en die nam mij mee, terug de zee over. Ik had gewild dat hij mij had thuisgelaten, want van het moment dat hij zijn voeten in het zand zette, was precies of ik zag mijn eigen leven in de cinema afspelen. Weer dat gefluit, weer dat gegier, weer dat gebonk. Alleen nog veel erger. Maar toen gebeurde het, hè. Zoals ik indertijd in mijn wortels voelde dat er iets mis was, kreeg ik nu in mijn blaadjes een raar gevoel. Zo'n beetje gelijk een kind dat op de Sint wacht. En dan, opeens zag ik haar, achter pinnekesdraad, tussen een ganse massa volk, allemaal grijs en mager, stond dat meisje Kerstin. Ik wist toch niet dat zij het was, maar wat er mij direct opviel, was dat klein beetje kleur tussen al dat grijs. Mijn ander blaadje, dat stukje van mezelf dat ik al zo lang miste, dat hing daar aan Kerst in haar nek, achter een stukje glas. De Ralf, die moet dat ook gezien hebben. Of misschien was het omdat mijn wederblaadje en ik zo erg naar elkaar aan het trekken waren, gelijk een magneet, dat hij niet anders kon dan haar zien. Het heeft dan wel nog even geduurd, maar eindelijk zijn we dan weer bijeengeraakt. Twee blaadjes, eindelijk weer samen na al die jaren. En Ralf en Kerstin, die hebben daar een groot feest van gemaakt. Speciaal voor ons. Sedertien blijven wij voor altijd samen. Ralf en Kerstin, hun kinderen en hun twee papaverblaadjes. Long time passing, where have all the young girls gone? Long time ago, where have all the young girls gone? They've taken husbands, everyone. Sag mir wo, when will you ever learn? Was ist? When will you ever learn? Sag mir, wo die Blumen sind. Mädchen pflückten sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Mädchen sind. Wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Mädchen sind, was ist geschehen?
Sag mir, wo die Mädchen sind, Männer nahmen sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Männer sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Männer sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Männer sind, zogen fort, der Krieg beginnt. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag, wo die Soldaten sind, wo sind sie geblieben? Sag, wo die Soldaten sind, was ist geschehen? Sag, wo die Soldaten sind, über Gräbern weht der Wind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Gräber sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Gräber sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Gräber sind, Blumen blühen im Sommerwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Blumen sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Blumen sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Blumen sind, Mädchen pflückten sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen?